Kun je je voorstellen dat twee mensen in Marokko elkaar tegenkwamen, verliefd op elkaar werden, met elkaar trouwden, waarvan één persoon naar Nederland vertrok en dat zijn vrouw hem vergezelde na een aantal jaren en dat ze kinderen kregen. En dat één van die kinderen uiteindelijk hun verhaal ging vertellen op het toneel door heel het land. En dat kind, dat ben ik. Nasreddin Djar. De dingen die ik maak, mijn solovoorstellingen, zijn wat dat betreft altijd heel erg gebonden aan één belangrijke vraag en dat is: wie ben ik? Ik ben hier geboren, maar ik heb Marokkaans bloed, ik ben islamitisch. Daar wordt nogal heftig op gereageerd, op die twee laatste dingen. En dat is eigenlijk steeds een soort basis geweest van mijn onderzoek, van het maken van een voorstelling. En die antwoorden die heb ik gevonden in de geschiedenis van mijn ouders. Ja, mijn motivatie om deze voorstelling te maken was vaderschap. Ik werd zelf vader. Ja, vader worden in deze tijd riep bij mij een belangrijke vraag op. En dat is de belangrijkste vraag in de voorstelling. Is Nederland wel het land waar ik mijn kind wil opvoeden? Ja, en door mezelf die vraag te stellen, ja, kwamen daar heel veel verhalen uit voort. En met name het verhaal van mijn moeder koppel ik wel heel erg aan Amsterdam, omdat ik in Amsterdam in de allerkleinste zaal ben begonnen. En daar speelde ik voor 50, 60 man. En uiteindelijk heb ik toch wel de laatste voorstelling mogen spelen in de grootste zaal van Amsterdam. Met de koningin in de zaal en met mijn moeder aan haar zijde. Het moment dat je het geluid hoort van het publiek en je loopt het podium op, ja, dat is een soort onbeschrijfelijk gevoel. Ik ben Nasreddin Djar. 18 februari speel ik de voorstellingen Ummi and Dad. Het gaat over Nederland, het gaat over vaderschap, het gaat over identiteit. We gaan lachen, we gaan huilen, het wordt een unieke avond en ik hoop dat jullie allemaal komen kijken.